Nou, je gaat er toch niet tussenuit voor ons, of al? Nee, jullie bieden toch niet? Dat is bekend. Nee, alleen is gewild. Televisie. Nee, dat wil ik niet. Mevrouw, wat heb je hier een prachtig kapsel. Ja? Dat doe ik zelf hoor. Ik ben in 40 jaar naar de kapper geweest. Serieus? Ik ga nooit naar de kapper. Wie knipt het dan? Dat doe ik zelf. Ook? Ja. Hup, schaar erin, klaar. Maar het is wel een heel apart kapsel. Nou, weet ik dat. Dus ik woon al 43 jaar hier. Ik heb het al 43 jaar. Eerst had ik het kort en toen heb ik het laten groeien. Mijn man zei altijd, ik ben rijk van je kapper geworden en oud van je eten. Dat is een goeie. Ja, dat is zeker goed, vind je niet? Maar uw man zei dat altijd. Hij is nu overleden. Is dat al lang geleden? 9 jaar geleden. Het wordt nu 9 jaar. Na 47 jaar is dat best wel even wennen. Ja. Bent u er inmiddels aan gewend? Nou, je raakt er eigenlijk nooit aan gewend. En het moet gewoon. Ik heb maar weer een hond genomen en ik had een hond. En dan heb ik een hond en 2 konijnen en nog een konijn. Nou, ik ga lopen. Ja, wacht even hoor. Want Loes, je moet even wachten. Hij moet je wat vragen. ja, u gaat. Is wandelen ook een. Ja, wij wandelen altijd. Zondag gewandeld, 2 dagen, paasdagen gewandeld, met stok gelopen. We lopen altijd. Mogen we een stukje meelopen? Ja, ik weet niet, moet je aan de dames vragen. Mia, mogen ze een beetje mee? Nee, Mia, schud, nee. Ook niet als het een heel klein stukje is. Oh, jawel. Oh, mag wel. nou. Oh, kijk. Dat is toch lief van Mia. Mia was het, hè? Ja. Ja. Hey, en loopt u altijd met hetzelfde clubje? Ja, er zijn er nog wel eens meer bij. Met hoeveel bent u dan? Als u met. Nou, een stuk of 8, 9 soms. Het scheelt wel eens, weet je wel. Er zijn er nu zo 3 die er niet bij zijn. En wij zijn nou met z'n 6, dus dan zijn we met z'n 9. Oké, en begint u altijd hier? Ja. U heeft een vast rondje. Nee, we gaan altijd dan hierin en daar, maar hier beginnen we dus altijd. En is dat ook omdat je hier dan ook een kopje koffie kunt drinken? Ja, daarna gaan we altijd hierheen. Ja, ja. En woensdags dan lopen we altijd met de senioren, de bisschop. Dan gaan we altijd naar Dennenoord. Na afloop, weet je wel, bij Mart. Goedendag. Op die kruising als je daar neergaat. Ja, ja. Maar u zegt op woensdag wandelen we altijd met de senioren. Ja, dat zijn toch senioren? nou nee, nee. Ja, wij zijn... Ja, u zegt het en ik dacht het. Nou ja. Ja, even oppassen met oversteken. Ja. Natuurlijk. Maar u zegt, Nou ja. dan gaan we daarna een kopje koffie drinken. Ja, we gaan altijd naar koffie drinken. Daarna we moeten toch bijkomen van de wandeling. Ja, ja, maar Is toch ook gezellig? dat bedoel ik. Moet u niet met allebei de stokken? Ja, maar ik heb de voetjes eraf. Kijk, die heb ik in mijn zak gestopt. We gaan zo het bos in. Dan prikken ze goed, weet je wel. Wat zegt u nou? De voetjes eraf? Ja, Of in de krukkeltjes. stokken? Ja. Ik snapte hem even niet. Nee, die heb ik in mijn zak gestopt. Hey, en die Nordic walking noemen ze dat, hè? Ja, Die stokken. ja. Heeft dat effect met die stokken? Ik vind het lekker, ja. 2 dagen met stokken lopen en de rest lopen we al de zonnestokken. Ik vind het prima, alles is in beweging. En sommigen kunnen er niet goed tegen. Ik heb er last van. Hoe lekker is dat om te bewegen? Prima. Als je nou de hele avond tv kijkt, dan staat op, dan lijkt je wel oud wijf. Ja, u maakt alles behalve de indruk van een oud wijf. Ja, nou. Ik kom word enorm vitaal op mij Een paar over. maanden 79 dus. Echt waar? Ja. Ik ben van 35, dus schrik niet. Ik heb een zoon die is al 58. Oh, En een dochter die is 50, die wordt volgende week 50. een zoon van 58, Ja. dan was u er al op tijd bij. Ja, ik ben 2 keer getrouwd geweest. Oké. En dan kun je gescheiden. En uiteindelijk ook uw tweede man verloren. Ja, en mijn eerste man is ook overleden. Een paar jaar geleden, 2 jaar geleden. Ja.
Maar u was van hem al gescheiden toen? Ja, al jaren. Ik ben met mijn tweede man 47 jaar getrouwd. En waarom ging dat niet meer met uw eerste man? Ja, die heeft zaken gedaan. Het is allemaal zo ingewikkeld. Op mijn naam ben ik failliet gegaan en ben ik gelijk weggegaan. Ik denk, bekijk het maar. Oh, hij had de boel op uw naam gezet? Ja. En dat wist u niet? Nou nee, dat het zo zou gaan, nee, dat wist ik niet. Nee. Dan denk je iemand te kennen? Ja. Van school. Hij zat op de HBS en ik op de MULO vroeger. In Arnhem. Jeugdvriendje. In Arnhem. Hoe bent u hier terechtgekomen dan? Ja, ik ben van Arnhem. Ben failliet gegaan, ben ik gevlucht. Omdat iedereen me kende. Ik denk, ja, daar blijf ik niet. En toen ben ik naar Amsterdam gegaan en daar heb ik mijn tweede man leren kennen. In Amsterdam? Ja, ik Maar heb in Amstelveen later gewoond. Maar dat is nog verder van... Heeft u me nog niet verteld hoe u dan uiteindelijk in het Leudal terechtkomt? Nou, mijn man was de directeur, die had een breierij en een confectieatelier. En toen met die ontwikkelingslanden, toen ging die textiel, werden er 280.000 mensen ontslagen. Toen zegt hij, nou, ik stop ermee voordat ik ridder te voet word. We gaan een plekje zoeken ergens in Nederland. En toen zijn we hier terechtgekomen. Ah, en hoe lang is dat geleden? Nou, mijn zoon Jacqueline was 7 jaar en die wordt nu 50. 27 april. Maar ik moet doorlopen, jongen, anders kom ik niet meer bij. Nou, u loopt voor onze cameraman, loopt u te hard. Ja, maar ik moet harder lopen, dan moet je me stoppen. Nee, maar ze zullen toch wel op u Nou, wachten, of niet? dat weet ik niet. Niet? Ze vinden dat niet leuk. Wat vinden ze niet leuk? Nou, dat jullie alles vragen natuurlijk. Waarom niet? Ik dacht, Ja, dat weet ik dan. vrouwen praten toch heel makkelijk over het algemeen? Ja, schijnbaar wel, maar zij niet. Ik wilde gewoon even met u kletsen. Ja, nou ja, je weet er al een heleboel bij, denk ik. Ja. Maar opmerkelijk is het natuurlijk wel dat deze 3 heren zoveel moeite hebben met het tempo van hun... Nou, dan loop ik nou nog heel langzaam. Wie is de snelste van het Nou, stel? daar lopen allemaal sneller hoor. Ik ben niet eens een van de snelste. Niet. Nee. Maar het hoeft toch niet. Het is geen wedstrijd. Maar het is wel heerlijk hier, hè? Nou ja, wij zijn ook hier komen wonen voor de natuur. We hebben altijd een hond gehad. Eerst de eerste setter, toen de Engelse setter. En ik heb nou kokkers. Oh, u heeft er meerdere? 1. Maar dus de tweede kokker. Een kokker. Kokkerspanien, een blauwschimmel. Pardon? Een blauwschimmel, dat is zwart met witte dat noemen ze een blauwschimmel. Oké, zwart met witte vlekjes. Die komt uit Panningen, waar de laatste brand was, bij Mildred. Oh ja, dat heeft nog uitgebreid in de krant gestaan, ja. Ja, daar komt Ja. Daisy vandaan. Daisy heet ze. Ja, dat was mijn volgende vraag. Het is een meisje dus. Het is een meisje dus, ja. Dus jullie hebben nu samen thuis een meisjeshuishouden. Ja. Ja, de hond is een meisje en ik ben ook een vrouw dus. Hoe belangrijk is Daisy voor u? Heel belangrijk, ze is hartstikke gezellig. Een hond. Ja. Wat krijg je terug van een... Die Van een zijn hond? zo prettig. Hij belazert je in ieder geval niet. Van mensen kun je niet zo erg van de paard, maar beesten wel hoor. Die zijn eeuwig trouw. En bent u zo door de jaren heen een beetje teleurgesteld geraakt in de Nou, ik, medemens? niet, ik ben erg makkelijk. Ik ben gek. Ik zie natuurlijk wel het een en het ander. Maar dan mijn buurman, Gijsbert Ruiter. Die ken je ook wel, hè? Oh, dat is die meneer van de Molotov dat is mijn cocktails. vriend. Is dat nou enige ironie in uw stem? Nee hoor, Of nee hoor. Is het echt Nee, een vriend? het is best een aardig man. Echt wel. Niks op aan te merken. Een beetje hard op de tong. Hij zegt altijd alles, Ja, maar wel goed gemeend. oké. Dus wat er gebeurd is... Dat heb ik 14 jaar meegemaakt, dat is allemaal waar.
heb het gezien. Oké. We hebben daar gewoond en we hebben dat gevolgd. Dat is echt zo hoor. Denkt u dat hem onrecht is aangedaan dan? Zeker weten. Ja? Als jij 14 jaar geklooien hebt en dan van die kampers ernaast. Dat is wel echt niet leuk hoor. En als je dan iedere keer hulp inroept en ze komen niet. Nou, dat is ook niet leuk. Ja, je moet nou stoppen, want ik ga er nou voor door. Nou, ik denk ook dat we zo moeten stoppen, anders dan, Ja, dan red ik het niet meer. hebben we geen idee meer waar we zitten. Oh ja, dan komen jullie niet terug. Nou, je gaat dezelfde weg terug. Ja, als ik dat nog maar weet. Nou, dat is toch heel makkelijk. Ik heb vooral op u gelet en niet op de route. Je kunt hier nooit verdwalen. Dat is veel te klein. Nee, bovendien moeten we hier zo meteen mee ophouden, want ik denk dat mijn cameraman hier nog dagenlang spierpijn van... Dat denk ik ook, ja. Want ja, zo'n halve marathon achteruit lopen, dat is natuurlijk Oh ook geen ja, pretje. ook dat nog. Nou ja, nu hoef je niet meer. Dan ga ik gauw door. Ik zou zeggen succes. Ja, dank u wel. Tot ziens. En een fijne dag. Dank je.